deze video laat je zien hoe je een silo aanlegt. Bepaal het middenpunt van de silo. Kies voor een vlakke ondergrond. Tref voorbereidingen voor de afvoerpijp. Het opstaande gedeelte moet minimaal 300 mm boven de bodem van de silo uitsteken. Zorg ook dat de lengte van de afvoerpijp langer is dan de straal van de silo. Stabiliseer de pijp vervolgens, zodat deze niet kan verschuiven tijdens het opbouwen. Bij de fundering kun je kiezen voor straattegels of voor beton. Kies je voor straattegels, zorg dan dat de tegels zo dicht mogelijk tegen elkaar aan liggen en dat ze waterpas liggen. Maak ook een kleine geul rondom de afsluiter van de afvoer. Bedek het oppervlak met voldoende zand en verwijder alle stenen of andere scherpe objecten. Verdicht het zand daarna. Teken met krijt uit waar de silo moet komen te staan. Zet vervolgens alle materialen in het midden van de tank en pak alles uit. Laat de platen in dezelfde volgorde liggen. De bovenste platen vormen namelijk de onderste silo-ring. Plaats de eerste plaat op de krijtlijn. Plaats daarna de tweede plaat aan de buitenkant over de eerste plaat en zorg dat de schroefgaten elkaar overlappen. Bevestig nu de bouten. Begin met de op 1 na hoogste bout rechtsbovenin. Werk zigzaggend van rechts naar links. Je bevestigt de bouten door ze van binnenuit door het schroefgat te schuiven en vanaf de buitenkant de ring en de moer te bevestigen. Met een schroevendraaier of beitel kun je de bout in positie houden. Draai ze handvast. De draadeinden mogen nooit aan de binnenzijde van de silo steken. Plaats op dezelfde manier de andere siloplaten. De laatste plaat schuif je in de plaat die je als eerste geplaatst hebt. Gebruik een accuboormachine om alle moeren vast te draaien. Werk hierbij ook zigzaggend naar beneden. Plaats daarna de tweede laag siloplaten. Plaats de platen over de platen van de eerste laag heen en zorg dat het midden zich bevindt ter hoogte van de scheidingslijn van de twee onderliggende platen. Draai de moeren in de gaten van de onderste ring en de bovenste ring, behalve in het meest linkse en meest rechtse gat. Plaats de tweede plaat aan de buitenkant van de tank over de eerste plaat heen en maak hem op dezelfde manier vast. Ga zo door tot de ring compleet is en draai daarna alle bouten goed vast. Plaats daarna de volgende lagen op dezelfde manier. Heb je een silo met een spankap of afdekking besteld? Gebruik dan langere bouten om de platen aan elkaar te bevestigen. Bevestig alle platen. Draai geen moeren in de bovenste gaten van de platen. Deze worden later gebruikt voor de montage van het wandvilt. Als alle platen bevestigd zijn, loop dan een rondje rondom de tank om te zien of alles goed bevestigd is en of je geen moeren hebt overgeslagen. Rol nu het wandvilt uit. Plaats deze langs de wand op de bodem van de silo. Trek het wandvilt over de rand van de silo. Vouw het tot over de tweede golf, maar zorg dat het niet de derde golf raakt. Je kunt klemmen gebruiken om het wandvilt op zijn plaats te houden. Zorg dat het wandvilt recht hangt zonder vouwen. Doe dit voor alle losse delen en zorg dat de delen elkaar 10 cm overlappen. Wanneer alle delen over de silowand getrokken zijn, neem je een meegeleverd klemprofiel en klik je deze vast op de rand. Maak met een scherp voorwerp, zoals een schaar of mes, openingen in het wandvilt ter hoogte van de vrijgelaten schroefgaten. Zet het wandvilt daarna vast met een tie wrap en knip hem op maat. Doe dit voor de gehele tank en verwijder de klemmen. Rol daarna het bodemvilt uit, zo dicht mogelijk tegen de afvoerpijp aan. Let op, het bodemvilt is in de diameter van de silo geprefabriceerd. Bedek de hele bodem, zodat je geen zand of beton meer ziet. De afvoerpijp is nu bedekt met bodemvilt. Maak met een schaar een opening. De makkelijkste manier is om een kruis te snijden en vervolgens de hoeken rond de uitlaatpijp te vouwen. Rol nu op hetzelfde manier ook de silovoering uit. Ga hierbij niet op het folie staan met je schoenen aan en zorg dat het konische deel over de afvoerbuis zit. Let op, het folie is altijd groter dan de silo. Dit is om te voorkomen dat er spanning op het folie komt te staan. Verdeel de silovoering gelijkmatig over de bodem en verdeel de plooien zoveel mogelijk. Zoek de lasnaad van het folie en trek het folie op dit punt over de rand van de silo. Gebruik deze lasnaad om te bepalen of het folie recht hangt. Plaats de silovoering daarna over de rand tot aan de derde golf. Zet deze tijdelijk vast met klemmen. Doe dit voor de hele silo en verdeel de extra ruimte van de silovoering. Zoek vervolgens de ratelgespen in de open zoom. De staalkabel moet beslist in de derde golf aangebracht worden. In de zoom is een RVS-kabel aangebracht die vastgezet is aan een RVS-ratel. Het uiteinde van de losse kabel moet in de RVS-spanner aangebracht worden en vastgerateld worden. Trek de ratels rondom de silo één voor één rustig aan. Doe dit stukje bij beetje door meerdere rondes rondom de silo te lopen. De manchet doorvoeren zijn konisch gemaakt. Trek deze over de aanvoerbuis heen totdat deze niet verder gaat en forceer hierbij niks. Snijd of knip de bovenzijde van de slurf van de manchet circa 1 cm boven de doorvoerbuis af. Trek nu het konische uiteinde van de slurf van de manchet met enige kracht over de doorvoerbuis, zodat er aan de onderkant vuil ontstaan in harmonica vorm en je ongeveer 10 cm van de bovenzijde van de buis kunt zien. Gebruik daarna de montagetape om de manchet aan de buis te bevestigen. Begin op het vlakke gedeelte van de manchet, 50% overlappend tot op de doorvoerbuis. Wikkel de tape strak om de manchet, gedeeltelijk overlappend. Gebruik hiervoor altijd één stuk tape, nooit twee stukken.
Breng daarna nog een verticale strook tape aan over het uiteinde, zodat de tape na verloop van tijd niet kan loslaten. Verwijder daarna alles uit de tank. Bevestig nu het afvoersysteem aan de silowand met behulp van klemmen. Vul de tank daarna voor minimaal 1/3 met water en controleer of de silovoering goed zit zonder spanningen. Wanneer de silo voor 1/3 vol is, kun je aan de buitenzijde op het beton de ankers vastmaken. Maak met een boormachine een gat van 60 mm diep. Sla de keilbout nu met een hamer in het gat. Plaats daarna een ring en een moer en draai deze pas vast als de tank vol is, zodat de tank zich kan zetten naar de volledige diameter.